We zijn hier vandaag te gast bij AXA en we hebben 5 experten uitgenodigd. Straks komt er een 6e bij, maar we beginnen bij 5 experten om het te hebben over cyberveiligheid en cybercriminaliteit. « 95% des entreprises en Belgique, ce sont des très petites entreprises. C'est le tissu socio-économique du pays. Et il est évident que ces entreprises-là, on le voit aussi, sont de plus en plus touchées par la cybercriminalité. Ça ne concerne pas que les grandes entreprises. Et dans ce cadre-là, AXA est un assureur généraliste, a la chance de pouvoir compter sur l'expérience d'autres sociétés, notamment par exemple en Suisse, et qui nous a permis de répondre aux besoins premiers pour ce qui est de la cyber avec un produit, je vous dirais, qui permet d'aider les entreprises dans leurs premiers besoins, dans leurs principaux soucis, parce que tout le monde ne connaît pas ce genre de problématique et que, effectivement, quand on est notaire, quand on démarre une start-up, quand on a un petit commerce en ligne, eh bien, on aime bien aussi avoir son assureur à ses côtés par rapport à ça et pas par rapport au risque classique. Aanvallers zijn heel innovatief, maar op dit moment zijn er een aantal technieken die wel populair zijn. De ransomware is er eentje van. Andere is ook het stelen van data. Meer en meer KMO's komen online vanwege de digitalisering, dat is niet te stoppen. En ze houden data bij van hun klanten, soms gevoelige data. Kijk maar naar bijvoorbeeld AXA Bank zelf. Jullie hebben ook gevoelige data van jullie klanten. En dat is voor KMO niet anders. Kredietkaarten en dergelijke. En aanvallers zijn daarop uit. Dus aanvallers gaan vaak websites waar dat die data op gestockeerd staat, databases waar dat die data op bewaard wordt. Ze gaan die proberen aan te vallen en effectief gaan stelen. Waarom zouden ze mij willen hacken? Of waarom ben ik belangrijk als er zoveel grotere targets zijn? Wel, je moet daar ook in meenemen dat het bijvoorbeeld niet altijd persoonlijk is. Veel van die aanvallen die zijn om ergens anders binnen te raken, dat is 1. 2, die kunnen geautomatiseerd zijn. Dus aanvallers, in de IT-wereld automatiseren we alles. En in security is dat net hetzelfde. Dus aanvallers gaan heel breed en automatiseren hun aanvallen en dan targeten ze je toch. Dus dan ben jij toch kwetsbaar. En 3, er is nu een heel mooi pad naar, laten we zeggen, monetisatie. Dus een heel mooi pad om het geld uit je bedrijf te halen. Waar Kurt ook al over praatte, bijvoorbeeld die ransomware. Waar dan een bedrijfsnemer plotseling aan geen enkele van zijn documenten meer kan. Daar de aanvaller een som geld voor moet betalen. Dat vaak ook doet. Gewoon omdat hij bang is voor reputatieschade. En dan dat hij niet eens een garantie heeft dat hij dan zijn bestanden wel terugkrijgt. Of dat het volgende week niet hetzelfde is. Dus er is wel zeker, het is zeker zo dat ook voor KMO's is het heel belangrijk. Geen gemakkelijke vraag om het samen te vatten voor België. Ik ken ook niet alle gegevens. Ik weet wel dat er bijvoorbeeld in België bekend is dat van alle aanvallen op bedrijven, groot en klein, dat er daar 60% van naar KMO's gaan. Ik heb nog iets in mijn gedachten. Ik denk dat er momenteel maandelijks bij de CERT, dus bij de politiedienst, komt er tussen de 1000 en 1500 zaken binnen, incidenten binnen. Dus, incidenten van KMO's gemeld aan het gemeld. Ja. Maar dat is zoals andere misdaden. Veel zaken worden niet gemeld. Dus dat betekent dat we die 1500 misschien maal 2, maal 3 mogen doen. Entre 2014 et 2015, sur ce qu'avait observé le CERT, il y avait une augmentation de 30% des incidents. Et donc ça veut dire que même si c'est difficile de quantifier, c'est quelque chose qui va crescendo, clairement. Nous pensons que les compagnies d'assurance, AXA et les autres compagnies d'assurance, vont contribuer, je dirais positivement, à la mise en place de standards au niveau protection qui vont devoir s'élever. C'est-à-dire, une société qui n'a rien, qui n'a pas d'antivirus, on va devoir passer à une société qui a un antivirus mis à jour, et puis on va commencer aussi avec des règles organisationnelles, comment est-ce qu'on fait pour changer les passwords. Donc nous pensons que nous sommes un des acteurs qui allons pouvoir faire en sorte que
un moment, il faudra un certain nombre de requirements au niveau de la sécurité des PME. Sinon, nous, on se dira, là, c'est peut-être un risque qui est trop risqué et nous n'allons pas l'assurer. We moeten de KMO ook leren een bepaald beveiligingsbeleid te voeren. Sommige KMO's doen niks aan beveiliging. KMO moet ook, zoals een grote onderneming, weliswaar in kleinere vorm, moet een beveiligingsbeleid voeren. En daar moeten we ze natuurlijk voor trainen en moeten we ze dat bewust maken. En we zijn gestart met 5 experten, 3 externe en 2 interne, maar er is ondertussen een derde interne expert bijgekomen, namelijk Marnik van Haverbeke. Marnik, welkom. Reputatieschade is vaak op langere termijn nog veel nefaster. Dus zeker, bedrijven hebben daar wel een zekere vraag naar en een zekere gevoeligheid. Ze hechten daar toch wel veel belang aan. Wel, e-protection bevat diverse luiken en gaat verzekeringen en dekkingen aanbieden rond alles wat het digitale leven betreft van die particulier, maar ook van de KMO. Bevat diverse waarborgen, maar de belangrijkste waarborg, denk ik, waar we het over gaan hebben, is het e-reputatieverhaal. Waarbij je beschermingen gaat aanbieden om de reputatie te gaan beschermen van een bedrijf of van een persoon online, in de sociale media, op het internet. De façon à ce que notre courtier, son véritable rôle, c'est avec l'information qu'on va pouvoir lui donner, lui dire, qu'il va pouvoir aller voir son client et lui dire, voilà, dans telle circonstance, eh bien, vous aurez besoin de telle ou telle chose, en fait. Donc le courtier restera toujours vraiment dans sa relation avec le client, une valeur ajoutée, et c'est là-dessus qu'on va pouvoir construire quelque chose au niveau du cyber.